Marathonriedster Danielle Bekkering is het gewoon weer aan het werk, maar ze beseft maar al te goed dat ze geluk aan heeft. In Tialf is ze dit weekend belutsen bij een valpartij en vertrekken terug de vliemscherpe redens van een van haar concurrenten. 12 hechtings binnen uiteindelijk nodig om haar weer op te lappen. Ik heb zeg maar een soort van winkelhaak snee in mijn oor met nog 2 kleine gaatjes en een snee in mijn hals. En ja, die snee in mijn hals ontdekte ik ook pas in het ziekenhuis. Het had maar even dieper of even anders hoeven gaan en dan zit ik hier niet tegenover jou met een interview, maar dan zijn we met heel andere dingen bezig. Bekkering is net de enige die dit weekend slachtoffer geworden is. Martin van der Pol rekt het zo slim verwoenen bij een valpartij dat er in een nacht van sneun op snijn 6 uren op de operatietafellijn had, zo meldt de site schaatsen.nl. De reetrieder had zijn libben te tankje aan een ambulancemeiwerker. Die zit toevallig in het publiek. Ja, je realiseert het jezelf niet altijd, maar ja, zoals wij met een peloton van ruim 70 dames van start gaan, dan zijn er toch bijna 150 vlijmscherpe messen op het ijs. De ongelukken gaan zowel de reetrieders als het reetriedboen op een ei onder tinken zetten, hoe de veiligers in de sport. De komende weken wordt onderzocht of marathonrieders ook in een zogenaamd snijvast pak rieden kunnen. Dat is een beschermend pak dat bij het shorttrack al verplicht is. Ja, als je een normale pak en die bin tin, dan kunnen die was doorheen. Die snijvaste pakken, die bin beschermend. Er zit dyneema in, het materiaal is snijvast. Dus dat is natuurlijk wel veiliger. Het nadeel is tot nota nog altijd wel dat het vrij stug materiaal is. Het ademt ik slecht, dus marathonrieders die heel warm krijgen. Eigenlijk zullen ze daar nog wat een warm moeten. Ook het verplichten van een helm en het aanpassen van de boarding worden meenamen in het onderzoek van de KNSB.